Mooi Karen Bies. Maar het Frieske Nijs van Waasje 4 september. Droegte zit bouwboeren dwes. Ontslag Doekle Terpstra onnaam. En bejaarde man veroorzaakt het ravage op camping. Dat dadelijk snijdt het kwattewaarbericht van Piet Paulusma. Jong, eerst nog zo'n 29 of 21 graden. Vannacht zijn 14 en 17 graden en vrij helder waar. En morgen een dag mooi zinnen en nog eens een keer zinnen. Maar ik mooi warmte, 26 tot 28 graden. In juni duurt het nog lang warm en er is morgen net volle wind. Goeien, welkom bij Joet. Bouwboeren hebben botlijst van de onhoudende droegte. De velden moeten bereind worden om de gewaaksen in leven te houden. Hier appelboeren kunnen haast net rooien. Om de skeer zo behind mogelijk te houden, is het bij de meesten dus vooral wachtje op Rijnwetter. Maar ze malen dat het vliegen hier wel net in bouwboer weer. Het bouwloon in West-Friesland stier blank. En ook precies een jaar later is het kwarkdroeg. Een soort gewaaksen worden daarom bereind, liekens deze siepels in Nije Ziel. Nevens landbouworganisatie LTO Noord hadden de riappelboeren het meeste last van het droege waar. Riappels mogen vanwege het gevaar op bruinroodbesmetting net bereind worden. En ze kunnen echt nog net rooid worden. De groen is te hut. Er zitten hudde klutjes in die groen. En met het rooien en het inschuren zullen die rappels beschadigen kennen. En dan krijg je later in de bewaring last van. Probleem mooi. Wat schande. Ja, daar doen we het niet voor. We moeten gewoon goede kwaliteit aanleveren. En als je nou bijvoorbeeld in januari binnen en er zit beschadiging in, dan krijg je verkeurde plakjes. Nou, en dan heb je dan een probleem. Dan heeft de aannemer een probleem en dan krijgt automatisch de boer ook een probleem. Het budget dat het grootste pad van de poortriappels van Tjepkema nog in de groen zit, wielst dat oor al rooid wie. De bouwboer denkt dat het maar de financiële skeer wil afvallen zal. In de regel is een droog jaar nooit een verkeerd jaar voor ons. Vooral als het in Europa droog is, dan leidt het gewoon tot wat hogere prijzen. Nou, dat hoeft niet verkeerd te wezen voor ons. Als we wat minder hebben en wat een hogere prijs, dan dat hoeft niet verkeerd te wezen financieel voor ons niet. Nee. Het droegeloon staat in schril contrast met het zwembad in Gietsjerk. Dat in ook correct langer riepen. Het hier was alleen een maas naar Iepen West, maar de gemeente had besloten dat het ook middags naar Iepen bloot. Bij dit zwembad moet altijd een paar ton bij per jaar. Ja, dat is ook wel logisch, want het is een dure voorziening voor 3 maanden. Maar dan ken je hem zo waar, ik wil broeken dus. Wij kunnen altijd mooi weer gebruiken en met name het zonnetje is heel belangrijk. Als het nou tegen je wedstrijd voelt, dat wel jammer. Dan kan je net even zwemmen. Dus als het heel heet is, dan kan je net even aankollen. Wat hier is de oorzien? Ja, wat bruin worden thuis en dat is net zo heel erg leuk. En wat is er nou zo leuk aan zwemmen? Nou ja, het is lekker koud. Het mooi duidelijk wezen, deze baan hoop je dat het nog lang zo waar blijft. Maar voor de bouwboeren is het verlet van Rijn grut. De leden van het retreatboom KNSB had juist het ontslag van voorzitter Doekle Terpstra oornom. Orde Wiekelien kwam Terpstra onder vuur te lezen, troch een verhaal in het Algemeen Dagblad. Hij zou een net integer handelen in de strijd om de topsportstatus tussen Almere, Zoetermeer en Tialf. De leden van de KNSB bleu achter Terpstra staan. Wat doet topreedrieder Sven Kramer hem persoonlijk aanvoel, schreeuwt Terpstra zijn ontslagbrief. Er had de laatste weken een soort onrust west in de reetriedwraad. Alle je te krijgen maar de strijd om het topsportreetrieden in Nederland. Giet het naar Zoetermeer, Almere of Tialf. In het proces zou het optreden van voorzitter Doekle Terpstra twijfelachtig west ha, concluderen de kranten AD. De positie van Terpstra kwam onder druk te staan. Na een gesprek met de leden liep het erop dat de onrust voortnaam wie, maar er volgen kritiek van de reetrieders. Sven Kramer eerst het opstappen van Terpstra en dat wie voor de voorzitter de drip, zo waard juist duidelijk. Zoen wat zeggen wel op de situatie dat hij nou aan het stieren is? Nee, lees mijn brief en dan heb je meer taallichting gekregen. Wat is voor jou op dit tijd voldoende? Dat is op dit moment genoeg. Want nog één vraag, je had het toch mooi, hè, vreten wie dat Sven, of Thomas, dat Sven Kramer maar die kritiek kwam. Je die bestuursvergadering, heeft dat nou wat verloren in jouw situatie? Lees mijn brief, die heb ik hem taallichten en dat is genoeg. Ja, blijf je ook bij die positie? Ik blijf bij de brief die schreeuwen, uiteraard. Je bent nou KNSB-voorzitter al? Het is jong ledenraad en het wordt zo'n ledenraad. Alhoewel de meerderheid van de ledenraad het bijzonder spijtig vindt dat de heer Terpstra opstart, heeft de ledenraad toch besloten om zijn ontslag
te accepteren en te accorderen. De rest van het reetriddersbestuur bleef vol aan. De 4 oerbleune bestuursleden vinden het in het Olympisch skiën net verantwoord om ek op te stappen. Er staan hele grote dingen op stapel. Denk alleen maar aan de ijsbanenproblematiek, waar we volop in zitten nou. Er zijn allerhande oorzaken waar we druk met wanden binnen. Het zou onverantwoord wezen aan we nou ophouden. Dat ging gewoon niet. Hoewel de leden hier instant met het optreden van Doekle Terpstra, vinden ze de gang van zaken wel spietig. Het is geen haalbare kaart meer, dus hij zette maar ik net mijn vriend. Dus wij zeiden ja, we moeten dat accepteren. We vinden het jammer, uiteraard, want dan missen we dus wel een voorzitter. Een grote ravage joert op een camping in Damwart. Een 80-jarige man uit Rotterdam trapte in zijn camper het gas in steed van de rem. Hij ramde dertig een gebouw, een vlaggenmast, een blomperk en kwam uiteindelijk in een sleet te stilstaan. Nou, ten eerste al dat hij dus eigenlijk veel te hard wegreed. En het was net, toen ging ik kijken en toen maakte hij als het ware of hij een soort schuiver maakte. En hij ging niet netjes het pad op, hij ging helemaal naar links richting het berghok. En daar knalde meneer tegenaan met de camper. En toen ging hij weer helemaal naar rechts. Dus hij zigzagde eigenlijk over het pad heen. En toen heeft hij de vlaggenmast geraakt. En verder heb ik het niet gezien waar hij tegenaan ging. Want we kwamen met volle vaart overeind. En ik zei van, het gaat niet goed, het gaat niet goed. Ja. En toen ik op de plek was, toen stond meneer dus tegen de boom bij de ingang. En toen had hij van alles en nog wat geraakt. En dan is er nog een geluk dat er niemand op het pad gelopen heeft. Want ik denk dat diegene het dan niet naverteld had. Het verplaatsen van 250 banen bij uitkeringsinstantie UWV van Ljouwert naar Greens is op een zacht zin zetten. Het UWV is aan het reorganiseren en wil het kantoor van Ljouwert naar Greens overbrengen. Maar totdat er heel iets meer werklezen bijkomen, had de UWV het nou zat druk kregen dat het kantoor in Ljouwert voor eerst mogelijk iepen blijft. Van meubelzaak Slauerhof uit Ljouwert is het faillissement onvregen. De winkel bestiet al 125 jaar. De problemen van Slauerhof, die het vooral duurdere meubels verkeert, binnen het gevolg van de crisis. Op de voorstreek in Ljouwert staan heel iets meer winkels leeg. Bij een slim ongeluk van een man op de trekwij bij Driessen binnen een 19-jarige man uit Reense Mageerst en een 59-jarige man uit de Triemen verwoenen rekken. De auto's botsen frontaal op elkaar. Een auto is tro de vangrail hinnesketten en hong op het wetter. De trekwij had van de man een skoft aansletten west voor het verkeer. Op een surfplanke bij de Alversterendel. So how are you going? We're doing well. Surviving. Na Ljouwert en Eindhoven wie Joert Maastricht ombar. De jury van de culturele haardstad gaat Joerdel bij de stad in het uiterste zuiden van ons land. Het is de laatste bezitten. Nou vreed wordt bekend hokker van de 3 sterren in 2018 culturele haardstad van Europa wordt. Op het Vrijthof in Maastricht stiet het van de mond vol met kunstenaars en artiesten. Ze willen vanzelfs een zo goed mogelijke indruk maken op de jury. Ze willen zoveel mogelijk mensen spreken. Ze hebben een heel intensief en druk programma de hele dag. Maar dit is eigenlijk het enige moment dat ze zeg maar, met het volk in aanraking komen en mensen kunnen bevragen over wat ze ervan vinden. En die kans moet je natuurlijk grijpen. Het programma in Maastricht zelfs is kwad, want letter op het dij brengt de jury ook nog een bezite on Genk en Luik. Maastricht wil graag culturele haardstad worden met 8 steden uit Nederland, België en Duitsland. Ze nemen het de Euregio. De jury had nog alle 3 steden bezocht. Morgen moeten Ljouwert, Eindhoven en Maastricht nog 1 keer een presentatie aan in Amsterdam. En dan op vreed om 4 uur zal het verlossende woord komen. Wordt Ljouwert in 2018 culturele haardstad van Europa of net? En wat culturele haardstad 2018 wordt, dat kun je live volgen bij Omroep Friesland op radio en televisie vreedemiddag van 4 uur aan. Het pontje van Sewaard is weer makken. De boordrekken verliezen weken stikken vanwege een flinke klap op een stien bij de walskant van het Prinses Margrietkanaal. De pont is in Burgum repareerd en der van de middag werd te wetten litten. En hij Sewaard daar veen. Vanmorgen al kunnen mensen weer gebruik maken van het pontje. Dat de oerstek maken tussen Sewaard en Gariep. Haast 200 sportievelingen binnen van de morgen in Ljouwert op een surfplank gestapt om bij de Alversterdenlands te peddelen. Het wordt een zwiere tocht vanwege de warmte, zo is de verwachting.
En snijn komen de saneerde suppers, de stand-up paddlers, weer aan in de Haardstad. De spanning neemt daar bij deelnemer Emiel Halma. De supper maakt hem klaar voor 200 kilometer door Friesland. Ik ben er helemaal klaar voor. Ja, ik heb de afgelopen periode hard getraind. Juist met name, dit is toch wel het hoogtepunt zeg maar, van het seizoen. Een mooie tocht. Dus ja, hard voor getraind. Dus ik ben er klaar voor. Het moet nu komen, zeg maar. En dan de planken het wetter in bij de Prinsentuin. De 200 deelnemers de spieren nog even opwarmen. Halma had er zin in en beziekt als eerste de slag te pakken te krijgen. Maar hij moet nog even wachten op de start. Get ready, get your gear. Move towards the starting zone. Solo competition, solo tour. People start first. 9 minutes right now before the race. Get ready, thank you. De sport, stingende peddelje op een surfplank, wordt heel tijd populairder. Het is oerwijd uit Amerika wij. 3, 2, 1. Het suppen is zwier, want alle spieren worden broekt. De deelnemers worden dan ook goed in de gaten houden. Halverwege de dag hebben mensen 15 minuten rust. In die rust kunnen ze weer voeden, drinkwaterzakken bijvullen, etc. Het is ook verplicht om even een momentje om het veilig te houden, ook qua fysiek en mentale toestand. Alle dagen zijn 6 uur op de planken. Er moet goed eten worden. En dronken, want de temperaturen gaan omhoog de komende dagen. Het wordt een kleine hittegolf. Ja, ik kom uit Hawaii, dus ik zou zeggen, het kan mij niet gek genoeg. Voor eerst zit de stemming er nog goed in. So how are you going? We're doing well. Surviving. Maar ja, hier bij Weidem had ze er nog maar een paar kilometer op zitten. En ontzafie Joert. Dit horen nog, het Waberjocht en Heer. En dan live muziek uit de Scootjesjournaals van de Oude Simmer. Een mooie jong.